Het eerste exemplaar van Two Years as One is voor zijn omaatje. Want hoe waanzinnig populair DJ Hartwell dan ook is, hij is ook echt gewoon gebleven. Neem nou dat hele boekplan. Het is heel willekeurig eigenlijk gebeurd op een dinsdagavond in een café hier in Breda. Dus ik denk, ik vraag gewoon of ik mee mag naar een show van hem. En toen zei Robert eigenlijk van, wil je niet gewoon met me op tour? Ik vind je foto's super vet en ik zou je er heel graag bij willen hebben. Dus nou ja, tuurlijk, zeg maar, ja. Toen dacht jij nog, is hij dronken of is hij niet dronken? Nou, ik wilde de volgende dag wel even checken om zeker te weten of hij het meende. Dus ik appte hem inderdaad wel om te vragen van, ja, was je serieus? Wil je echt dat ik meega? En toen appte hij meteen terug van, ja, zeker, laten we wat drinken en dan hebben we het erover. Hij had net de keuze eigenlijk gemaakt, Joep, om fulltime zeg maar, te gaan fotograferen. En toen was het inderdaad in de kroeg met een biertje erbij van, hey, ga dan een keer met mij mee en dan zien we wel wat er gebeurt. Ja. En die ene avond is uitgelopen tot een 2-jarige samenwerking. Dat zijn fans niet alleen uitlopen voor een nieuwe plaat, blijkt al snel. Alles van Hartwell is mooi voor de fans van het eerste uur. Bij toeval eigenlijk via Facebook dat ik het ontdekte. En gelukkig had ik vrijgekregen vandaag van mijn baas. Dus dat kwam helemaal wel goed voor elkaar eigenlijk. Deze is als het goed is. Ja, deze vind ik de mooiste om te zien. Dat is een café Jansie hier zo. Dan tapt hij zijn eigen biertje in zijn lokale café waar hij begonnen is. Dan zit hij samen met zijn vader. Dat vind ik de mooiste foto. 2 jaar lang werd Hartwell gevolgd door vriend en fotograaf Joep. En dat bleek een gouden zet. Alles is in een vogelvlucht gegaan. En echt één grote rollercoaster ride. En ja, Joep was op het juiste moment bij. We hadden eigenlijk op het juiste moment beide het idee om dit te gaan doen. En het is gewoon ontzettend goed uitgepakt. En voor die handtekening van zo'n inmiddels grootheid, ja, daar sta je dan echt wel even voor in de rij. Je bent een engel. Dank je wel. Alsjeblieft. Heel tof.